Mijn naam is Jurgen Wielooks en ik ben de schrijver en de regisseur van de kortfilm Dissonant. En we zijn hier nu op deze locatie, maar waarom? Wel, voordat ik een film schrijf of bedenk, vertrek ik altijd vanuit een bijzondere plaats of omgeving. En de polders hier in Walshoorn en de haven in Walshoorn passeerde ik hem vroeger met de fiets. En toen had ik zo ook iets van, dit is echt zo'n unieke plaats in de regio, dat ik er eigenlijk wel ooit een keer iets moet doen. En zoveel jaren later heb ik besloten om eigenlijk mijn film hier te laten plaatsvinden. En dan schrijf ik eigenlijk een verhaal rond de plaats. Kun je ook een stukje vertellen van waarom je eigenlijk waarom je in een film bent gegaan, een filmwereld? Ik heb eigenlijk 10 jaar als projectleider gewerkt en tekenaar-ontwerper. En ik wou eigenlijk iets meer doen rond emoties en rond mensen. En een film maken is eigenlijk mensen een bepaalde emotie meegeven of een gevoel. Daarvoor ben ik eigenlijk in de film gegaan. Stilte voor opname alsjeblieft. Klank. 12 over 2, take 3. Camera loopt. En actie. Waarover het gaat? Het gaat voor mij persoonlijk gaat het over gemis, over iemand missen, over de onmogelijkheid van communicatie met iemand die bij jou is, je zoon, en verdriet niet laten zien, wel laten zien. Daar gaat het voor mij over. Ja. En u staat hier op de set met een hele jonge ploeg, gedeeltelijk student, gedeeltelijk professioneel. Hoe is dat? Fijn, zeer fijn. Ik heb even jeuk van de schmink, denk ik. Fijn, omdat het geeft een mix van snel vooruitgaan en toch enthousiast. Ja, ik heet Mathis Perrault, ik ben 14 jaar en ik speel de hoofdrol in de film Dissonant. En hoe ervaar je dat? Ik vind dat heel leuk, van tijd is dat wel moeilijk, want dan moeten we in het zand ploeteren, die wat meer modder is en zo. Maar het is toch een hele leuke ervaring. Is het de eerste keer? Nee, ik heb al een andere keer gespeeld in het film Starend Meisje. Het was wel niet als hoofdrol, maar dat waren alleen maar kinderen in die film. Zou je later ook cameraman of iets met filmen willen doen? Nee, dat trekt me niet zo aan, want nee, dat trekt me zo van tijd, ja, dat kan leuk zijn, maar dat is niet wat ik later graag zou willen doen.